goeie. Hij draait al. Ja, we zijn nu bij de Elfsteden Brecht. Ik zie de Alpenstedentocht fysiekje te spelen. Nou, onschijn. Het gaat fantastisch met me. Ik heb alleen nog één nadeel. Mijn oorsteker is sneuvelen, dus ik kan net meer ook onderwijs. Voor de rest rennen we maar vooruit. Nou, goeie. Ik moet je mooi uit de groot nu van en ik de alle Hannekemaaiers uit Bakkerveen. We zijn er haast. Rondje. Ja, hallo. Het gaat hartstikke lekker. Dag 5, bijna op. Zonneschijn. Super. Ja, goeiedag. Met Rientje van der Veer. En ik ren de eerste en de laatste dag van de Alpenstedentocht in 2011. Tegen mooi. En ik wil even een reclamemaatje voor het Cruisebom en het tijdschrift enzovoort heen. Daar heb ik een mooi t-shirtje van aan. Dus dat show je me haast wel even. Hier. Oké. Enzovoort heen. Wat later. Ik heb me nu voorbij gelopen, want ik ben te hard gegaan en daarom heb ik dus een ontsteking aan mijn poot gekregen. Daar ben ik niet blij mee. Ik heb het volle vaker niet dus, want die trek je in de keer. En deze keer hebben we dus even een andere route gaan. Ik ben richting het Beeldbest. Dat hebben we 4 uur per lijn ik dingen. En door hier hebben we dus bij de gewone route. En dan ben ik er weer bij. We hebben dus prachtig waar gewoon. Verleden hier weer verschrikkelijk. Wien, Rijn, Heurwien, echt Heurwien. Nog net de rest gaan. Wij rennen van Tajikistan. Wij zamelen Yildi voor een weeshuis wat wij daarop knappen gaan. En we hebben een shirtje om met allerlei sponsors. En die op die manier helemaal wij Yild ben. Bedankt. Hallo, ik ben Inter Kooister van het bestuur van de Elfsteden Wandelvereniging. We rennen hier de laatste etappe van Dokkum naar Lauwert. Dat is 27 kilometer. Daar ben vanmorgen in Lauwert 150 vijfdaagse starten en 174 wandelaars die alleen het Joert mee rennen. Het is fantastisch waar, onderwijs en heel soort muziek. Rensen eerst een korpsrood aan het spelen is en in Gietjerk daar weer een accordeon groep aan het spelen. En Rob Valtin, uw renner die al 5 dagen mee rent, die is onderwijs een soort muziek maatje en wij wensen hem in het Frieske lied een heel soort succes daar. Dank u wel mensen en goede tocht verder.